Wij hebben als kerkelijke gemeenschap hebben wij inmiddels 4 monumentale kerkenbouwen in beheer. En dat wordt financieel een probleem. De kerkelijke gemeenschap die krimpt en dan moeten die gebouwen die moeten onderhouden worden. Dat we steeds minder mensen, minder geld. Zo beziek je de stichtingen en nog heel het liedser wordende gemeenschap te helpen om de toekomst zoen te meten te gaan. Deze dwarpstichtingen zullen in de toekomst nog wel eens een beroep op het dorp doen moeten, om het een en het oor voor elkaar te krijgen. Maar wij hebben er het volste vertrouwen in dat het met hulp van het dorp slagje zal. De kerken, het hart van ons dorp, midden op het terp, zit u soms alle keer in het hart. Dan wens ik de stichting veel succes bij het in stand houden van dit prachtige kerkgebouw. Dank u wel. En veel financiële opbrengst van de verpachte en erfelijk gegeven landerijen. Dank u voor de komst. Deze plek is anders dan de andere plekken in ons dorp. Dit is een plek waar ieder zijn eigen hoekje mag innemen en geborgen mag zijn.